Tussen al dit afval leidt nevens de initiatiefnemers van het Repaircafé genoeg stikken wordt dat ijs nou wel repareerd worden koe. Wolwersorganisatie Welzijn Centraal wil mensen daar bewust van meidje en had daarom dit bijzondere café openen. Dat is een hele kleine, simpele schakelaartje niet werkt. Dat wordt weggegooid. Nou, in plaats dat het weggegooid wordt, we gaan eventjes proberen te repareren natuurlijk. Van de middag wie de opening in multifunctioneel centrum De Verbinding aan het Zuidvliet. Het geword wordt vergees maken door vrijwilligers. En hij wil wel eens even niet. En dat betekent dat die tandjes opbotsen. Dat is ook wel eens gebeurd. Kan je ook zien dat het hier versleten is. En dan is de kwestie van een beetje aan de kop draaien. En dan moet hij hem pakken. En zo is deze boor redden van de afvalberg. Want die wie daar oors zeker bedarren. Ja, dan gaat het vlot, ja. Als het echt net meer wil, dan het is ook al een hele oude, dus... Dat weer wel schande was. Ja, ik ben blij dat er het gewoon nog doet. Jongen het milieuaspect wil de organisatie echt buurtbewoners met elkaar in contact brengen. Ik kom van mijn fiets repareren. Ja. Wat is daar mis mee? Ja, het is bijna allemaal kapot. Hele fiets. Ja, daarom hoor ik hier zitten mensen vrijwillig. Denk ik ook, waarom niet, kan ik mooi gebruiken hier. En heb ik zelf bij de winkel geweest, een beetje duur. En hier zitten mensen van ons stand klaar. Welzijn Centraal denkt net dat ze toch het nieuwe café het werk van de ondernemers investeert voor het helje. Nee, onze reparaties zijn heel erg klein. Dat gaat ook over schoonmaken. En, ze komen bij mensen die niet zo ruime beurs hebben. Dus nee, wij zijn niet een concurrenten van een professional fietsenmaker. Dat kan nooit, nee, dat is het niet. De organisatie wil het Repaircafé ten een keer in het hier stellen op verschillende plekken in de stad.